Dan heb je Kees, Kies en Kies. En dan moesten daar van Geul moesten nog. Wie zegt voor dat hier? Nee, dit niet. Dat weet ze wel. Kies. Dus dit schievelen. Wat is dat? Weet je wat schievelen is? Schievelen is van een schievel af gewoon. Van de glijbaan. Kent de glijbaan kent van de speeltuin? Ja. Nou, dan mocht je aan vroeg aan Caries of Elke of aan mij heb zich van de categorie buitenspelen heb ze schievelen. Ze hebben het moeite met de woordjes, denk ik. Er zitten ook wel het woord tussen, wat misschien niet iedereen kent. Maar ik vind het wel leuk om te zien dat ze ook een beetje kunnen leren wie ze het moeten uitspreken. En er ook met leren wat het is, zeg maar. Wie kwam op het idee van een kwartet? Omdat het makkelijk is voor de kinder. Het is, gaat wat ze kennen spelen en ze hoeven dat niet opnieuw te leren. Dan kunnen ze met pleitjes werken, waardoor ook kinderen die eigenlijk de taal nog niet spreken, het wel kunnen spelen, omdat ze het pleitje herkennen. Nu weet ik niet of ze een romme doen meteen gewoon herkennen, maar goed, dit is natuurlijk ook een ontwikkelfase waar ze in zit om het te maken dat het voor iedereen duidelijk is. Ja, dankjewel. Meteen goed, dan mag je ook doorvragen. Toussaint, heb je van appelstroop zeem? Is het een leuk spel? Waarom? Omdat het heel leuk is om te spelen. Oké. En dan mogen ze plat praten tegen mij, hè? Ja. Kent ze een paar woordjes nu, maar die ze nou bijvoorbeeld geleerd is? Zullen we even het keertje doen? Nee, probeer het in. Wat? Oliebeestje.